Ja hoor, onze Ronald gaat evolueren! Yo Nintendo fans, welkom bij een gloednieuwe video op je favoriete Nintendo kanaal. Wil je ook in de Rikachu Army? Druk even op die abonneerknop hier beneden, is gewoon gratis! En dan ga ik verder met het spelen van deze Pokémon Shield Fire-type Only Challenge. Tot nu toe hebben we onze twee grote vrienden Ronald en Wilbo in het team. Een Scorbunny en een Growlithe. Alleen Wilbo is een vrouwtje. Ja, sorry Wilbo, dat kon ik niet zien van tevoren. Wil je zien hoe dat gegaan is? Kijk dan even de vorige twee afleveringen. En doe alvast even het blauwe duimpje omhoog voor deze video. Want het zijn gewoon knijterleuke video's. We hadden de vorige keer moeite. Oh, kijk hier, nog meer Growlithe. In ieder geval, we hadden vorige keer moeite met deze chick. Want deze had een Pancham. En op dat moment hadden wij alleen nog Ronald. Onze Scorbunny. Die is wel snel. Die is wel sterk. Maar de defense, dat kan nog wel ietsje beter. En we moeten nu gewoon door. En kijken of we hier nog ergens een nieuwe Pokémon kunnen vangen. Want hoe verder we op deze route komen, hoe meer andere Pokémon we ook nog gaan zien. En volgens mij is er nog eentje die we sowieso kunnen gaan vangen. We mogen dus alleen maar vuurtypes vangen in deze game. Ze mogen naast vuur ook een ander type zijn. Dus het mag ook vuur en grond zijn. Of vuur en spook. Whatever. Maar in ieder geval één type moet vuur zijn. En ja, dan hebben we niet heel veel moeite met deze Bidoof. Maar als we een water-Pokémon tegen ons krijgen, of een grond-Pokémon, ja, dan hebben we misschien wel een groot probleempie. Zo, lekker bezig, Ronald. Ronald staat weer lekker te huppelen daar zo op zijn plekje. Ik weet niet, deze Pokémon heeft best wel veel conditie. Ik weet niet, Ronald, heb je eigenlijk veel conditie? Of had ik Scorbunny naar een andere YouTuber moeten vernoemen? Ik weet niet. Doet Ronald wel sport? Volgens mij niet. Ronald, volgens mij doe jij niet aan sport, hè? Anyway, hij heeft nog een Pokémon, dat is een Gossifleur. En dat moet eigenlijk ook wel gaan lukken. Hoppakeetje, Ember op zijn bakkeroni. Hij doet Leafage. Best wel een aardig aanvalletje, maar niet tegen mijn Ronald, jongen. Volgens mij gaat Ronald trouwens bijna evolueren. Zou dat kunnen? Zou dat kunnen, jongens? Gaat Ronald bijna evolueren? Dat zou wel even lekker zijn. Dat zou een mooi beginnetje zijn van deze video. Hij is bijna level 16, jongens. Onze Wilbo, de Growlithe, die evolueren we natuurlijk met een Firestone. En in deze video skip ik zoveel mogelijk van het verhaal. Dat kan je zien in mijn Pokémon Sword video's. Linkje staat ook hieronder in de beschrijving. Deze serie draait om het battelen. Om te kijken of we de game kunnen uitspelen met alleen maar vuurtype Pokémon. Volgens mij, in het stukje waar we nu gaan komen. Kijk. Rollicollis, jongens. En die mogen we natuurlijk ook gewoon vangen. Want dit is een vuur- en een steentype. Dus het is best wel chill. Ik ga je even double kicken. Daar komt hij. Oh, dat is alleen veel te veel pijn voor Rollicollis. Oké. Nou, gelukkig lopen er hier nog veel meer. Dus we kunnen even nog een andere proberen te vangen. Deze was ook maar level 10 trouwens. Terwijl Ronald lekker naar level 16 gaat. Zo rustig aan. Ja hoor. Onze Ronald gaat evolueren. Lekker bezig. Kijk of hij nog steeds zo staat te huppelen hierna. Kijk hem. Met zijn mooie pakkie. Oké, hij staat niet meer te huppelen. Raboot is al iets cooler dan Scorbunny. Hè? Die staat daar gewoon een beetje chill te zijn. En Raboot schopt berries van bomen af. En gaat daar dan mee hoog houden. Om zijn voetenwerk, ja, wat te verbeteren. Zie je, het is gewoon echt een voetballer, jongens. Oké, laten we even kijken of we in ieder geval dan even een andere Rolicoli kunnen vangen hier zo. Misschien even wat hoger dan level 10. Dat zou chill zijn. Welke level ben jij dan, vriend? Deze Rolicoli is level 13. Kijk. Maar het is wel een meisje. Ik wil eigenlijk nu weer een jongen hebben. Nu wil ik van te voren opletten of het een jongen of een meisje is. Oké, dus ik wil eigenlijk een jongen van een hoog level. En de vraag van vandaag is, welke YouTuber is zo hard als steen? Want we gaan hier natuurlijk een steentype Pokémon vangen. Oké, go. Even kijken wat dit is. Rollicoli. Beetje hoog level. En een mannetje. Dit is weer een vrouwtje. Nou, dan kan ik wel lekker mijn Pokémon trainen hier. Dat is wel chill. Oké, we hebben hier een mannetjes Rolicoli van level 12. Daar doe ik het wel voor. Laat ik hem even quick attacken. Dat is not very effective. Maar ja, anders dan slopen we die Rolicoli in één keer. Dat is nou ook weer niet de bedoeling. En dan moeten we even na gaan denken. Welke YouTuber zo hard is als steen? Kijk, dan kan je dus denken aan de buitenkant. Maar je kan ook denken aan de binnenkant. En weet je wie ik keihard vind aan de buitenkant? Ik vind Don best wel hard aan de buitenkant, jongens. Don is gewoon altijd zichzelf en boeit hem niet en... Tijdens de Stream Awards zei hij ook van, ja, ik hoef niet te winnen. Ik gun iemand anders. Gewoon super cool, keihard, zakelijk, muntenharker. Dus ik vind Don eigenlijk een hele goede Rollicoli. Oké, laat ik Don ook gewoon even gaan proberen te vangen met een Great Ball. Let's go. 1, 2 en 3. Hebben we Don? We hebben Don ook in het team, jongens.
lekker. En hier is die hoor. Kijk hem dan. Wat voor aanvallen kent Don al? Oeh, hij kent Smackdown. En Rapid Spin. En Tackle. En Smokescreen. Nou, dat kan nog wel even beter, Don. En we moeten je nog wel even trainen, vriend. In ieder geval hebben we de Rolycolly binnen. Lekker hoor. Hallo, mevrouwtje. Wat voor Pokémon is heb jij dan allemaal al bij je? Ze heeft een Purloin. Vind ik trouwens ook best wel een leuke Pokémon. Ik vind zijn evolutie niet tof, maar Purloin zelf vind ik wel heel cool. Maar we gaan hem wel even schoppen, die Purloin. Arm beest. Oh. Dan moeten we nu even gaan dealen met een Squawvert. En hier is het officiële debuut van Wilbo. Yo, man. Kom op, Wilbo. Je kan dit. Je kan dit. Ik moedig je aan. Oké. Flamewheel doet het redelijk oké. Je hebt hem wel geburnt. Dat doe je goed, vriend. Nog een keer. Bam. Oh, dit eekhoorntje gaat even met de kont naar je schudden. Ik zag je wel kijken, Wilbo. Hoppakee, Flamewheel. Kabliggy blam. En dat is het einde van Squawvert. Goed gedaan, vriend. Gaan we even hier deze item pakken. Speed up. Oké, en door. Eens eventjes kijken bij deze politieagent. Deze politieagent heeft sowieso een Growlithe. Standaard. Hij heeft wel een beetje gekke baard. Ik vind jouw baard niet zo heel mooi, als ik heel eerlijk ben. Er zitten veel te veel krullies in. Oh, we hebben het delivered. Het is ook geen politieagent. Het is een freaking postbezorger. Oké, Ronald. Amber! Oeh, lekker hoor. Want ja, de Libert is natuurlijk een ijstype Pokémon. Dit ging wel easy. Daar hebben we gelukkig niet zoveel moeite mee. Oeh, en al mijn Pokémon, al mijn vrienden, gaan allemaal een leveltje omhoog. Heerlijk dit. Wilbo gaat naar level 14. En ook Don gaat een leveltje omhoog naar level 13. En zo te zien hebben we weer een langzame Rolycolly. Maar zijn verdediging is wel heel nice. Sorry man. Niet zo boos kijken. Zag je hoe boos die keek? Dude, schooljongen Peter. Hey Peter, met een Sizzlypeed. Ja, deze vind ik echt cool. Dit vind ik echt een leuke Pokémon. Is natuurlijk ook Fire-type. Mogen we ook gaan vangen. Maar je kan hem gewoon raken met Amber. Omdat het ook een Bug-type Pokémon is. Zijn ability is zo dat ik hem niet kon raken. Nou, dan ga ik hem gewoon schoppen met een double kick. Oh, dat is natuurlijk ook not very effective dan. Oké. Dan gaan we door met de volgende move, Quick Attack. Dan hebben we ze bijna allemaal gehad. Wij worden even gebeten. En dan gaan we Sizzlypeed even nakken hoor. Kom op, Quick Attackie. Lekker Ronald. Krijgen we nu te maken met Dottler. En Dottler is voor Wilbo, jongens. Bam. Let's go, Flamewheel. Bam, heerlijk. Struggle Bug is best wel een goede bug-type move. Is not very effective. Maar als die wel effectief is, dan is het best wel een goede move. Een van de betere bug-type moves, volgens mij. Maar ja, een insect heeft natuurlijk niet heel veel kans tegen een vuur-Pokémon. Dat zie je. En Dottler is down. Oké, let's go. Gaan we even verder op pad met onze drie musketeers. Ronald, Wilbo en Don. Pakken we een super potiontje op. En dan kunnen we volgens mij bij deze mevrouw even healen. Kijk, ja hoor. Lekker dit. Volgens mij kunnen we in deze Galar-mijn geen andere Fire-type Pokémon vinden. Ja, je hebt daar natuurlijk wel dat mijnkarretje. Maar we kunnen ook gewoon onze Rolycolly blijven trainen. Kijk, die kunnen we natuurlijk ook pakken. Die Carcall Pokémon. Ik maak me nu wel een beetje zorgen. Want als we nu Ground-type moves op onze bakkes krijgen, dan kan het zomaar heel hard gaan. En kunnen we zomaar genakt worden hier zo. Deze Keith heeft bijvoorbeeld één Rock'n'Rolla. Ik denk dat het belangrijk is dat we onze Fighting Move voorlopig houden. Double Kick moeten we voorlopig houden. Die hebben we namelijk nodig tegen steentype Pokémon. Want anders gaat het echt heel erg moeilijk worden. Maar deze Rock'n'Rolla kunnen we dan eventjes verslaan met Double Kick. Die moeten we voorlopig niet vergeten, die move. Don gaat ondertussen lekker rustig aan naar level 14. En oké, dit viel gelukkig mee. Het is natuurlijk heel belangrijk dat je ook andere type moves dan alleen vuur in je team houdt. Dat je Pokémon ook andere type moves kennen. Dus zo'n fighting move, ja, dat moet je gewoon niet weggooien. We hebben straks de steen type moves ook keihard nodig. We hebben hier trouwens Rock Blast. The user hurls hard rocks at the targets. 2 to 5 rocks are launched in a row. Ik weet niet of dat de allersterkste rock move is. Maar Don moet in ieder geval wel flink wat rock moves gaan leren. Ik weet niet of Growlithe ook nog andere moves kan leren. Misschien kan Growlithe wel electric type moves leren. Dat is volgens mij wel zo. Volgens mij kan die bijvoorbeeld, ik weet niet meer precies welke, maar volgens mij kon Growlithe ook een electric move leren. Dat moeten we wel in de gaten houden, want dat kon echt super nuttig zijn als ze straks tegen water Pokémon moeten. Dus voordat we bij Nessa komen, ga ik dat sowieso even checken. En we moeten nu tegen Worker Georgia. En die gooit er een Timber uit. Een fighting type Pokémon.
Pokémon. Die moeten wij gewoon normaal kunnen battelen. Dat moet niet een al te groot probleem zijn. Het zal ook niet te makkelijk worden. Hij doet in ieder geval Rock Throw. Ja, dat is wel een super effective move. Dus ja, dat is niet heel fijn. Mijn Amber is ook nog niet heel erg sterk. En ja, nog een keer een Rock Throwtje. Ouch. Ja, dit gaat hard bij Ronald. Maar we verslaan hem in ieder geval wel. Doei. Geef me je XP, vriend. Oh, hij heeft nog een Timber. Oeh. Ja, kijk, dit is dus wel een dingetje. Hè? Kijk, op het moment dat zij de super effective moves tegen ons hebben, zijn die moves super effective op al onze Pokémon. Nou is misschien die Rock Throw niet super effective op Rolycoly. Alleen, dan heeft Timber waarschijnlijk wel weer andere moves die wel super effective zijn. Kijk, ja, oh, Rock Throw, au, oh, au. Oh. Ik heb zo'n voorgevoel dat Wilbo dit niet gaat overleven, jongens. Sowieso is dit ook niet heel erg effectief. Oh, nou, dat valt mee. Hij doet leer. Oké, wacht. We moeten natuurlijk gewoon keihard doorgaan met Flame Wheel. Ik was even vergeten dat Timber natuurlijk geen steentype Pokémon is, dus dat scheelt. Oké, Wilbo, je kan dit. Ik heb vertrouwen in je, jongen. Je kan dit. Kom op. Oké, overleef de volgende move. Hij doet Pound. Dat is helemaal prima. Dat vind ik echt niet erg. En dan kunnen we hem gewoon nakken met Flame Wheel. Lekker hoor. Goed gedaan, Wilbo. Ronald groeit ondertussen naar level 18. Wilbo bijna level 15. Hij heeft er nog één. Je hebt nog een Timber. Doe eens normaal, man, met al die Timbers. Dit is echt niet chill. Oké, ik denk dat Wilbo nu wel down gaat. Als hij één keer Rock Blast doet. Oh, Low Kick. Dat is ook wel een sterke move. Ah, shit, hé. Oké, Don. Jij moet even iets gaan doen, man. Doe maar gewoon Rapid Spin of zo. Kom op. Ah, dit doet niet heel veel pijn. Oh, nee. Oh, Low Kick gaat zoveel pijn doen. Ja, dit soort battles zijn dus ontzettend vervelend. Ik ga even Ronald een Super Potion geven. Don offert zich op voor Ronald. Oh, dat valt mee. Hij doet Focus Energy. Maar dan krijgen we hierna echt heel veel pijn, Don. Sorry, Don. In ieder geval is Ronald weer full HP. Dan ga ik maar even Smackdown proberen. Even kijken hoeveel pijn dat doet op hem. Ja, bijna niks. Dat dacht ik al. Pound doet mij ook niet heel veel pijn, denk ik. Gelukkig heb je hier te maken met niet zo'n hele goede trainster. Dat scheelt. Don zou dit gewoon kunnen overleven. Als hij nou nog een keer Pound doet, dan hebben we denk ik nog 1 of 2 HP over. Nee, nu is het klaar. Nu is het klaar. Low Kick en dan is het wel klaar. Sorry, man. Dan mag Ronald het toch even af gaan maken met een Quick Attackie. Dat is zonde, want nu krijgen die andere Pokémon dus niet de XP van deze Timber. Maar zo kan je zien dat één Pokémon het je team echt heel erg moeilijk kan maken als je deze challenge doet. Gaan we even terug naar de ingang, hoor. Even weer die andere twee ook healen. Oké, we back in the mine, jongens. Kijk dan, ik vind hem wel tof, hoor, die Karkol. Nice, ik vind dus net een Hearthstone en die boost de power van rock-type moves. Nou is Don natuurlijk ook een rock-type, dus laten we die aan Don geven. En dan gaan we kijken welke Pokémon deze mijnwerkster nou weer heeft. Sandra, welke heb jij? Diglett, kijk, dit is een probleem, jongens. Gelukkig is Diglett nog level 14 en hoop ik dat hij niet sneller is dan mijn Ronald. Maar Ronald is super snel, dus dat scheelt. En kunnen we hem gewoon slopen, gelukkig. Met een double kick. Dit valt nog mee. Mijn grondtype Pokémon, daar hou ik echt mijn hart voor vast. Dat zou echt een probleem kunnen worden tijdens deze playthrough. Oeh, Drillbur bijvoorbeeld. Ja, nou denk ik ook niet dat dat een hele snelle Pokémon is. En gelukkig zijn we ondertussen al 3 levels hoger met Ronald. Maar ik ben benieuwd. Als die... Ik ga eens even kijken. Die gaat nu waarschijnlijk een grondtype move doen. Nee, je doet gewoon Scratch. De trainers zijn nu nog niet zo heel goed in de game. Dat scheelt. En dat betekent ook gelijk het einde van Drillbur. Mazzel. Oké, het gaat dus wel lekker voor de XP. Zo'n grotje als dit natuurlijk. Ik ben benieuwd wanneer Don gaat evolueren. Het is wel goed om Pokémon op een heel laag level te vangen. Want hoe lager het level en hoe beter je hem traint, hoe beter die ook wordt uiteindelijk. Als je een Pokémon op een hoog level vangt, dan wordt die uiteindelijk minder sterk dan een Pokémon die je op een laag level hebt gevangen. Dus vandaar dat ik net gewoon buiten even een Rolycoly heb gevangen en niet hier gelijk een Karkol vang. Rolycolys zijn gelukkig makkelijk te verslaan. Ik ben zo blij met mijn fighting type move van Reboot heet die volgens mij, hè? Reboot. Don gaat een leveltje omhoog. En die wil Rock Polish leren. Dat mag van mij wel in plaats van Smokescreen, denk ik. Of in plaats van Tackle. Ja, doe maar in plaats van Tackle. We hebben toch Rapid Spin, dus dan hebben we niks aan een dubbele normal type move. En nu moeten we even ons gaan opmaken voor een serieus gevecht. We moeten nu namelijk tegen... En Bedair was misschien in eerste instantie niet zo'n probleem. Maar in deze challenge ben ik heel benieuwd hoe het gaat. Ik ga wel gewoon beginnen natuurlijk met mijn allersterkste Pokémon. Kijk hem nou staan. Kom dan. Ik durf het echt wel aan tegen jou hoor, vriend. Dat kan je zo populair doen. Met je mooie haar en je mooie pakkie. Maar wij gaan gewoon battelen, vriend. Hoeveel Pokémon heb je op dit moment? 2 of 3? Hij heeft er ook 3. En hij begint met... Solosis. Dan begin ik natuurlijk...
met Amber. Hij geeft onze Pokémon een kleine kans, zegt hij. Ja. Doe maar stoer. Doe maar weer stoer. Hij doet Confusion. En wij gaan Solosus in ieder geval verslaan. Dat is alvast één Pokémon niet minder. Hoppakee. Later. Het gaat goed. Hij heeft nu een Gotita. En dat vind ik helemaal top. Want Gotita is een Dark-type Pokémon. En daar kan ik natuurlijk gewoon mijn Double Kick op doen. En ik denk dat het dan gewoon in één keer einde verhaal is voor Gotita. Oh, of niet. Het was precies andersom. Oh nee, dat is juist een move die ik niet moet gebruiken. Oh! Welke type is Gotita dan? Is Gotita Psychic? Oh, Gotita Psychic. Ik dacht dat het een Dark-type Pokémon was. Ah! Ik begon al aan mezelf te twijfelen, maar Gotita is gewoon Psychic. Potverdorie dokkie. Oké, maar het lijkt goed te gaan. Gotita is alleen maar mij aan het kietelen. Oftewel, mij zwakker aan het maken, potverdorie. Gotita is een soort van setup aan het doen, denk ik, voor de laatste Pokémon van BD. In ieder geval gaat Ronald Levener rustig gaan naar level 19. Hij wil Flame Charge leren. Kijk, dit vind ik fijn. Flame Charge is ook een physical attack. Dat is nice, want mijn physical attack is veel beter dan mijn special attack. Dan mag Tackle sowieso weg, want daar hebben we niks aan als we ook Quick Attack hebben. Nou, dan wil ik wel die Flame Charge gelijk even proberen natuurlijk. Let's go! Laten we Flame Charge even gaan testen. Hoppakee! Natuurlijk is mijn attack en mijn defense allebei een klein beetje naar beneden. Daar heeft die Gotita voor gezorgd. Krijg ik nu een Confusion op mijn bakken. Dat is een special attack. Dus die gaat op mijn special defense. Een beetje stom. Is niet heel slim, denk ik, van BD wat hij nu doet. Maar goed, maakt niet uit. Ik vind het helemaal prima. Zolang we gewoon kunnen winnen, vind ik het goed. En ik denk dat we ook wel gaan winnen. Ja hoor, nog Confusion. En dan is het hierna klaar. Als ik nog één Flame Charge op zijn bakken gooi. Hoppa! Later! Dat was het al, BD. Ons eerste gevecht. Jij losertje. Ja, doe maar boos, vriend. Oké, dan gaan wij ook heel snel uit deze grot. Helemaal klaar mee. Dan ga ik snel mijn Pokémon healen bij dit mevrouwtje. Dankjewel. En dan zijn we bijna bij Turfield. Daar is de allereerste gym, jongens. En dan ben ik eigenlijk ook wel benieuwd of we hier nog nieuwe Pokémon kunnen vangen. Volgens mij is dat niet zo. Volgens mij zijn hier geen nieuwe Fire-type Pokémon. Ik zie daar de Galarian Meowth. Vinden hier wat nestballs. Dat is ook wel leuk. Misschien kunnen we een Pokémon in een nestballetje vangen. Een Rare Candy vinden we. Dus dit voor Pokémon trouwens. Oh, nee, dit is een Electric-type Pokémon. Oeh, die is ook level 16. Holy crap. Volgens mij ga ik veel te snel door deze game heen, want mijn Wilbo is nog maar level 15, jongens. Maar je kan het, Wilbo. Ik heb vertrouwen in je. Kijk, je burnt je tegenstander. Dat is heerlijk. Shockwave op mijn bakkers. Die doet best wel pijn. Die doet de health damage. Man. Maar we hebben Electric in ieder geval wel verslagen. En daar kreeg Wilbo gewoon even 200 XP voor. Oh, nee. Niet nog een battle. Dat wil ik helemaal niet, vriend. En dan gaan Wilbo en Don allebei een leveltje omhoog. Wil Helping Hand leren? Nee, dat hoeft niet, Wilbo. Dat is niet zo'n chillen move. Ga ik eventjes hier zo kijken, want hier ligt nog een Pokeball. Yes. Een Sharp Beak. Ik denk dat ik hier gewoon eventjes moet gaan trainen, jongens. Er is in ieder geval genoeg om te trainen hier. En dan gaan we in ieder geval even alle trainers verslaan die hier op deze route zijn. Dat zijn namelijk best wel veel. Die XP kunnen we goed gebruiken. Maar dat gaan we doen in de volgende video. Doe even een blauw duimpje omhoog als je deze challenge tof vindt. En in de volgende video gaan we ook proberen om onze eerste badge te pakken in deze challenge. Abonneer op dit kanaal als je meer Pokémon en Nintendo video's wil zien. En wil je me ook live zien gamen? Volg me dan op Twitch.tv/Rickettune. Dan zie ik je daar. Of gewoon bij de volgende video. Mazzel!